Starten met vragen voor Simon Mignolet. Nederlandse vragen in het Nederlands. We start with questions for Simon Mignolet. He will respond to English questions in English and Dutch questions in Dutch. Zijn er vragen? Bart. Toch niet. Simon, hoe tevreden ben je dat je nog eens in Europa aan de slag mag? Een heel andere wedstrijd dan deze die we gewoon zijn in de competitie. Ja, absoluut. Dus ik denk dat iedereen er naar uitkijkt om opnieuw in Europa te spelen. In eerste instantie is het alweer even geleden dat we in Europa gespeeld hebben gehad, maar dat is een goed teken. Dus we zijn nog op 3 fronten actief. En er zijn veel wedstrijden te spelen, maar we kijken er absoluut naar uit om in zo'n andere wedstrijd te spelen dan in onze nationale competities, zoals in beker of in de competitie. Dus het zal een andere wedstrijd ook zijn, omdat in eerste instantie vooral Manchester United natuurlijk vanuit eigen sterkte naar hier zal komen, terwijl je in de competitie meestal, als je thuis speelt op Jan Breidel, een ploeg krijgt die zich wat ingesteld heeft op jouw spel. Dus voor de jongens is misschien wat een verademing om op zo'n manier opnieuw eens te kunnen voetballen. En zich te kunnen meten met eigenlijk een absoluut top 11-tal in Europa. Bart. Simon, Manchester United heeft maandagavond gespeeld. Wie weet komen er wat veranderingen. Maakt dat de voorbereiding op deze wedstrijd moeilijker? En wat denk je eigenlijk? Is er een reële kans om de 0 te houden morgen? Maar ja, kijk, het is inderdaad zo dat het moeilijk is om te zeggen welke 11 namen aan de aftrap zullen verschijnen. Hè. Manchester United kan kiezen uit 25, 30 spelers om zich op te stellen. Maar het is wel zo, in alle competities dat zij gespeeld hebben gehad, dat ze wel altijd, ondanks er altijd wel verschillende namen op het veld stonden, een vergelijkbaar wedstrijdplan of idee hadden om te spelen. Dus we hebben de beelden geanalyseerd. We weten hoe ze spelen. Net zoals die wedstrijd bijvoorbeeld tegen Chelsea deze week heeft getoond. Als je op Chelsea op Stamford Bridge 2-0 wint, dat je in goede doen bent. En dan zie je ook dat zij individueel talent hebben en kunnen uitkiezen om op te stellen. Dus voor ons weten we natuurlijk niet welke namen er zullen staan morgen. Maar wat wel duidelijk is dat er veel talent op het veld zal staan. Dat het een goede ploeg is. En dat het voor ons een uitdaging is om ons daar opnieuw mee te kunnen meten. Zoals we dat voorheen gedaan hebben tegen Real Madrid, tegen Paris Saint-Germain, tegen Galatasaray. Dus opnieuw een uitdaging voor onze jongens om een goede wedstrijd daartegen te spelen. Bart. Je speelt een groot deel van je carrière in de Premier League. Hoe groot is de goesting om nog eens te laten zien dat je echt op dat niveau thuis hoort en de maat kunt nemen van de aanvallers van Manchester United? Voor mij persoonlijk is het vooral belangrijk om samen met de groep een goede wedstrijd te spelen. Natuurlijk is het zo dat het weer leuk is om tegen een Engelse tegenstander te spelen. Maar ik denk dat dat vooral ook voor de hele groep een nieuwe uitdaging is. Hè. We hebben getoond dat we ons kunnen meten tegen Real Madrid, tegen PSG, die misschien een ander voetbal brengen dan een Engelse ploeg. Hè. Met meer intensiteit, met meer direct spel. Dus, en daar kunnen wij nu opnieuw een antwoord op geven met de 11 en 14 jongens die zullen spelen morgen. Dus, en ja, dan natuurlijk wil ik mijn steentje daaraan bijdragen, maar ik ben maar een deel van het geheel en we moeten dat als groep aanpakken en als groep doen. Dus als we de 0 willen houden, zal ik dat niet alleen zijn. Pieter. Simon, hoe schat jij de kansen in van Club Brugge om door te gaan tegen Manchester United? We weten dat Manchester United natuurlijk de favoriet is in deze 2 wedstrijden, maar we hebben, zoals ik al gezegd heb, getoond dat tegen de andere ploegen, PSG, Real Madrid, Galatasaray in de Champions League, dat we ons daarmee kunnen meten. Wat ik denk wel dat het belangrijk is dat nu in de eerste wedstrijd thuis ons een goed platform moet geven voor die tweede wedstrijd op Old Trafford te spelen. Dus je weet ook, het is nu niet meer hetzelfde als in de groepsfase, waar je elke keer opnieuw de punten moet sprokkelen. Nu moet je op basis van 2 wedstrijden trachten te kwalificeren naar de volgende ronde toe.
En dat moet je vooral doen door in eerste instantie een goed resultaat neer te zetten in de eerste wedstrijd, zodat je tussen aanhalingstekens de finale kunt spelen op Old Trafford. Dus we moeten in eerste instantie vooral goed verdedigen, uit de organisatie spelen en als we kunnen op de counter. En ons doelpuntje mee te pikken. Sky. Good afternoon. Hello. Nice to see you. Thank you. Judging by the way the team's playing, what they're doing in the domestic league, and the fact you're playing Manchester United, looks like it's been the right move for you. Well, yeah, I'm very happy to be here and to be performing at that level. So it's really nice. We're still in 3 competitions, both Europe and domestically, where we're still playing the final for the cup, and then also leading the championship. Although in Belgium, I'm pretty sure not all English people will know there's playoffs at the end of the season where there is a mini league to be played between 6 teams. So points will be deducted, points will be halved, so that means that there's still a lot to play for. But ever since I arrived here, it has been going well. I'm very pleased with that, but still a long way to go until we get our hands on trophies, which is what the plan is. Last time you played Manchester United in the Europa League, you knocked them out with Liverpool. How much confidence that you can do it again with Club Brugge? It's a different game, of course, but yeah, that was a good memory. It was a great campaign for us. To go till the final of the Europa League. That is completely different fixture tomorrow, of course. Like I said previously, we saw Manchester United play against Chelsea last Monday, where they showed that they are a very good team. We don't know which 11 players are going to play tomorrow, but what will be sure is that it's going to be a strong side that we'll face. So for us, it's a huge challenge to look forward to, where we can try and compete with a great club in Europe and in England. We've shown in the Champions League that we can compete with top teams like Real Madrid and Paris Saint-Germain, but now it's an English team which faces a different challenge, and we look forward to that, and let's hope we can do or play a good game, of course. I know it's not a one-to-one interview, so apologies, but one last question. It's the one you'll expect. No regrets about leaving Liverpool. They're world champions, they're European champions. You don't look as though you've got any. No, of course, because I very well knew that before I left, that Liverpool was going to play a great season and would be challenging for titles, both domestically and in Europe. But I've said it loads of times that I want to be playing week in, week out, and I've got the chance to do that with Club Brugge now. So I'm very pleased with that. Thank you. Have you had any messages from former Liverpool teammates or anyone ahead of this? No, because they played yesterday against Atletico Madrid, so they're busy with their schedule, of course, and we are with us because we play a lot of games as well. So they might keep an eye on it, but I think in professional football, everybody's always busy with their own schedules. But you'll obviously probably be singled out, I imagine, by some Man United fans tomorrow. I guess it will mean a lot more to you. Say that again, sorry. Sorry, I imagine the Man United fans will have a few songs for you tomorrow. I guess it will mean a little bit more maybe for you to get that win. Yeah, well, I wouldn't say that. 3 points are 3 points, and it's not me against Manchester United or me playing against an English team. It's Club Brugge against Manchester United, and we have to play our game as a team and as a club to try and give us the best platform to play the second leg at Old Trafford. And I've said it before, Manchester United is a really good team. They're playing well. It's going to be a tough fixture. It's going to be a tough challenge. And for our boys, it's a new challenge to face against an English team at the European stage. So we look forward to that in the first place. Do you think Man United might underestimate Bruges? You guys did really well in the Champions League in terms of some of your performances that caught a lot of attention. I don't know. I'm pretty sure they'll look to this game and look into our team to see how we've played. We have looked into Manchester United. We don't know which team we're going to face or which 11 players are going to be on the field. So we just look forward to the game, and we know that Manchester United is going to be lined up with anyhow going to be a great team. So and we will try to do our best to challenge them. Okay. Thank you, Simon. Thank you. Questions for the coach? Vragen voor de coach. Ludo. Goedemiddag, Filip. Er leeft zo'n beetje
in heel België eigenlijk het gevoel van ja, als je Manchester United wil pakken, is dit het moment. Heb jij ook dat gevoel? Maar ik denk dat de mensen dan niet naar de recente geschiedenis hebben gekeken dan. Ze hebben een moeilijk seizoen. Ze staan niet waar ze horen te staan of verwachten te staan, maar als je nu naar de korte historie kijkt, hebben ze gewonnen op Manchester City, hebben ze gewonnen op Chelsea en zijn zij de enigste ploeg dit seizoen die punten van Liverpool gepakt heeft. Dus om nu te gaan zeggen van dat dit nu een ploeg is die niet presteert of niet gepresteerd heeft, kan je moeilijk zeggen. Er is heel veel kwaliteit. Ik ben wel heel blij dat de mensen veel verwachten van Club Brugge. Ik weet nog in het begin van die Champions League, toen we spraken over punten pakken tegen Real Madrid of tegen Paris Saint-Germain, niet alleen met de bus te parkeren, maar zelf voetbal te spelen en vakantie te gaan, dat veel mensen de vragen rond hadden. De ploeg heeft dat bewezen, dat ze dat kunnen. En we proberen verder te bevestigen in deze matchen. Uiteraard, ja, je hebt Europese jaren dat je een mirakel doet. Ik denk dat we misschien al een mirakeltje hebben gedaan in Madrid. We waren er dichtbij en in Parijs. Om Manchester United uit te schakelen ga je een echt mirakel nodig hebben. Maar we gaan ons volledig smijten. Dit zijn nu eens 2 wedstrijden waar wij niks te verliezen hebben. De rest van het seizoen zijn we altijd de grote favoriet in die beker, in de competitie. Dit zijn nu 2 andere matchen tegen een ploeg die ook gaat aanvallen tegen ons. Dus ik denk dat veel jongens daar ook naar uitzien. Club Brugge lijkt wel in een mindere periode te zitten in het seizoen. Hè? Ga je daarmee akkoord? Niet echt helemaal, nee. We hebben gewoon een heel moeilijk schema gehad, tot nu toe, na de winterstop. Als je kijkt welke wedstrijd dat we hebben gehad, ook moeilijke verplaatsingen. Maar het is een optelsom van wedstrijden, wat ik wel zie deze week, en dat is wel spijtig, dat er een aantal jongens met fysieke ongemakken zitten. Ik ga er rekening mee moeten houden, want we hebben nu weer terug 4 wedstrijden op 8 dagen. En wedstrijden in onze competitie ook tegen Charleroi, die het fantastisch doen. En naar Genk, wat een moeilijke verplaatsing is. En dan die 2 wedstrijden tegen Manchester United. Dus ik ga in de groep wel genoeg moeten roteren om iedereen door die 4 wedstrijden door te krijgen. En om zo goed mogelijk resultaat te halen. Dus beide. Dus dat is een mooie uitdaging. En wie zijn die spelers met fysieke ongemakken? Ja, ik ga niet alles op tafel gooien natuurlijk. Crepin Diatta is er sowieso niet bij morgen. Dat weten jullie al. Dus dat is al een belangrijke troef dat je kwijt bent. En er zijn nog een aantal andere jongens die toch kantje boordje zijn voor deze wedstrijd. Dus ik ga morgen die knopen doorhakken. Om op de best mogelijke manier een goede ploeg op het veld te krijgen die met heel veel energie kan spelen. Want zoals Simon ook gezegd heeft, dit wordt een uitdaging. We hebben Real Madrid gehad, we hebben Paris Saint-Germain gehad, die een bepaalde manier van spelen hebben. Manchester United is nog anders, is nog intenser, is nog fysischer, is nog directer ook. Dus dat zijn dingen dat je rekening mee moet houden om dat tegen te houden, maar anderzijds ook om een pijn te doen. Dus aan de hand daarvan zal ik morgen knopen doorhakken. Thomas. Filip, mogen we weten wat het probleem juist is met Diatta? En daarnaast ook, je verliest wel mogelijk zelf je belangrijkste wapen, nu dat hij er niet bij is. Wat was het tweede deel van je vraag? Dus het feit dat hij onbeschikbaar is, daarmee verlies je wel een groot wapen natuurlijk. Misschien wel ja, dat is zo, maar je weet, ik ben niet degene die denkt in problemen. Je kunt ook zeggen, voor de wedstrijd tegen Paris Saint-Germain hier thuis, was Ruud Vormer geschorst. Heeft Charles de Ketelaar zijn eerste wedstrijd gespeeld op dat niveau. En dat is voor hem een start geweest voor de rest van het seizoen. Misschien is er morgen ook wel zo'n ontdekking van een speler. Dus het is aan degenen die fit zijn om die plaatsen te pakken en zich te bewijzen en te laten zien. We zitten met een jonge groep. Ik zal ook jonge spelers kansen geven om zich te tonen ook. En we gaan zien op welke manier dat we dan uiteraard het geven dat een belangrijke speler als Crepin niet meespeelt, om dat op een zo goed mogelijke manier op te vangen. Maar misschien kan dat ook wel nog iets extra geven naar de volgende maanden toe. Simon mentioned you've got the experience needed against big teams when it comes to Champions League and Europa League. But during the Champions League, you drew 3 games. Mm-hmm. So 3 points from, Yeah, that's true. Now, what is the approach against Man U tomorrow that is different from what we've seen in the Champions League?
we are realistic. We know that in a normal world you don't have a chance against a team with a budget, I don't know, 10, 20, 50 times more than your club. That's reality. But like you know, we're first in the league. We play the cup final in Belgium. So in Belgium, we're always the favorites. Wherever we go, wherever game we play, everybody's adapting to us. Now my team is really looking forward to a team who also attacks. And then we will see. We have nothing to lose in these games. Of course, there's more quality on the other side. Of course, we have a young squad with not so much experience. But it's an interesting thing to play these two games. And for sure, my players will become better to come out of those two games. And we will see at the end what we can reach. Bart. Filip, wat is juist het probleem van Crepin Diatta en hoe lang zou hij kunnen onbeschikbaar zijn? Hoe lang weet ik niet. Hij zit met overbelasting aan zijn adductoren, dus dat is moeilijk om in te schatten. Hoe lang dat hij daarmee gaat uit zijn. Dus ja, liefst niet zo lang. Hè. Maar dat zijn dingen die, dat is niet zoals een spierblessure of een gebroken been. Dat hangt er vanaf hoe dat klinisch vooral de volgende dagen, weken, ja, beter gaat of dat meer tijd vraagt. Dat gaan we moeten zien. Hello. Hello. I think last time round, Manchester United were here, your assistant manager. Yes. I know what you've said about the budgets and salaries and all those sort of things, but is it fair to say that the gap between the two clubs has got less rather than got bigger? Yes, because in that time we played Champions League and we got 0 points out of 18. Now we get a little bit more. We could have had more points if you see the performances. But of course it's a different world. So we have a young team. We are a club who wants to invest in young players also. And these experiences, like in the Champions League, like playing against Manchester United, are very crucial for the development of all our players. So I'm really looking forward to these two games to see where my young squad can end. You've had a lot of consistency this season. Manchester United have had a lot of inconsistency. Does that make coaching against them difficult, not knowing perhaps which Manchester United team will turn up? They were not so consistent in the league maybe, but if I see in the Europa League, they played 6 games and 5 games, they didn't concede 1 goal. They only conceded 2 goals when they played with a C team, not a B team, but a C team. So we stay realistic. We know what their strengths are. We know what their qualities are. But we're going to give all our life to get the best result out of the 2 games. And just a final point for me. We've just had our first winter break. There was an energy about Manchester United against Chelsea. Did you notice that? Did you see a difference between maybe the way they played against Wolves? Yes, they had also a break. Yeah. We come also, like I said, out of a period with a lot of games. And I see some players struggling out of that. So, yeah, that's a difference. But I think playing against Manchester can create a lot of energy for my players also. They're all looking forward to that. They have also been playing now for months against teams who don't attack anymore, who try to stop us and do counterattacks. So it will be a totally different game. And it's interesting to see how my players adapt to that. Please. Okay, laatste vraag, last question. Filip, je zegt, om door te gaan tegen Manchester United gaan we een half mirakel nodig hebben. Wat is dan voor jou het belangrijkste, die wedstrijd morgen winnen om een goede eerste stap te zetten? Of geen doelpunt tegenkrijgen morgen? Ik ga nooit een wedstrijd beginnen om alleen geen doelpunt tegen te krijgen. Ik geloof daar niet in. Want vanaf dat je een doelpunt tegenkrijgt, kun je ook niet die klik niet meer maken om iets anders te gaan doen. Dus wij gaan proberen doelpunten te maken. Eerst 1 en als je 1 hebt, dan 2. Zo werkt dat, altijd. Zo wil ik altijd aan mijn ploegen spelen. Uiteraard moet je ook een goede organisatie hebben. Uiteraard moet je ook in die intensiteit meegaan, die zij brengen, sowieso. Dus dat is een heel mooie uitdaging. Maar ja, ik ben realistisch in die verhalen. Ik geloof dat wij ons kunnen kwalificeren, maar die kans is gewoon heel klein. Dan gaat alles moeten meezitten ook. In momenten gaan spelers boven hun top moeten presteren. Maar ze hebben dat in momenten dit seizoen al gedaan. Dus als we dat 2 keren kunnen, is alles mogelijk. Als dat niet gebeurt 2 keren, dan gaan we ons niet kwalificeren. Maar dan kunnen we misschien wel heel goede lessen uit die matchen trekken. Dus ja, dit zijn wedstrijden waar ik heel hard naar uitkijk. Oké, dank u wel. Thank you very much.